het is zaterdag 10 november om 15:53 en hij is er ook. Hey, ik ben bezig met iets leuks aan het knutselen. Lekker vanuit bed. En hij is er ook weer. Ja. Nog steeds. Nog steeds, ja. Ja, hij voelt ze niet zo lekker. Nee. Dus, maar oké, ik ben lekker bezig. Maar wat, het komt zo uit te zien. Spannend. Het is weer voor de bruiloft. Ja, even de puntjes op die. Morgen komt Jessica, dus, maar die kan wel lekker op de vlog. Gezellig. Die gaat ook helpen met de bedankjes nog even af te maken. Ja, gezellig. Dat is morgen nog over een maandje. Dan gaan we trouwen. Joepie. Ja. Maar we wensen jullie wel heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. En hij neemt jullie weer gezellig mee met koken. Met doodles. Zo, kijk. De feitjes die staan al lekker op. Hier de gember. Doodles. Nog een doodles. Nog meer doodles. Goed tegen ziekte, lekkere gembertjes. Yummy. Dan de voetbals. Ja, lekker. Maar, een beetje saaier. Doe me dan. Lekker extra ingrediënten toevoegen. Waaronder chili. En knoflook. Lekker simpel. Kommetje. Wat er nog zijn. Ik breek hem altijd in stukjes. Het past wat meer in het kommetje. Lekker. Er zitten twee zakjes bij. Een dubbel zakje, een enkel zakje en drie zakjes. Maar goed, dat heeft niet. Neem een mooie knipschuim. Dan hebben we dat uit. Deze is wat oud, dus is wat steviger. Ja, we schudden het alles onderin. Kijk, boven fijner afknippen. Ik hou van een beetje kruiden. Dus ik doe alles erin. Er zijn mensen die houden niet van die hete dingen. Ze doen hier niet in. Prima. Ik hou van lekker knoflook. Dus dan doe ik er nog wat extra knoflook bij. Zo. En wat extra chili. Aan te vullen. Dan heb ik hier nog woknoedels. En ik heb het ook een beetje stuk. Dat maak ik erin pas. Speciaal voor elkaar. Ja, het is van de shrimp variant, het is de banaan variant.
twee zakjes bij. Die vind ik eigenlijk niet lekker. Deze wel. Vier in een zakje, kost een euro. Valt wel mee. Dit is 42 cent volgens mij. Dat ook weer. Wat is dat? Gewoon een beetje water bij, kokend, liefst. Als is het zo saai. Die gaat weer terug, die gaat weer terug. Daar hebben we graag een klein vorkje, een kleine vork. Ook handig. Ik wil graag een grote, stevige vork. Dat kan ook. Even passen en meten. Nee, we zijn lekker aan het koken. Denk ik. Water kookt bijna. Nou nee. Ik zal het even opbergen. Ik heb geluk, ik heb een extra zakje gevonden. Lekker. Ik heb er ook bij. Laatste ei. Okay. Lekker. Is niet.
Maar dat is niet erg. Dan komen we overheen. Bloemen eraf halen. In stukjes snijden. Zo, dat even uithollen. Zo. Zo. Eerst een beetje mixen. Even opruimen. Zo. Kijk, ziet het er toch goed uit? Ja, binnen 10 minuten. Ja, we gaan weer bezig met de bedankjes. Huisjes, Karin is weer druk bezig. Hallo allemaal, het is inmiddels 3:00 s'nachts. Dankjewel voor het kijken. Vond je deze vlog nou leuk? Doe hem vooral een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Doe dat belletje aan. Laat een leuke reactie achter. Dan krijg je zeker wat terug. En vergeet niet te delen op social media.